Dit is op het stuit de situatie langs de weerboren tussen Reesmegeest en Oudtjerk. En dit is lang net het enige plak waar de bermen hielendal stikken binnen. De Lauwe Zeewei en 361 is dan lang omlet klaar. De gemeentelijke B-dieken hebben zoiets te laaien van de afsluiting van de provinciale diek tussen Dokkum en Oudtjerk. De werken bermen zorgen voor gevaarlijke situaties voor automobilisten als zij elkaar passeren moeten. Wat vind jij ervan dat die berms er hier zijn lezen? Wat ik ervan vind, ja, het is een dikke bende, maar gewoon heel voorzichtig wezen. Jammer. Ja? Het is net een wonder dat het gebeurt, want we zitten met het waar. Hè? En als die een auto naar voorbij moet, dan moet er niet in de berm. En dan krijg je dit. Hè? Wat hoop je dat er nou in kwart nog gebeurt? Want is het überhaupt rap op te lossen, denk je? Nou, dat denk ik net, maar je moet eerst droger worden en dan zullen we het ophekken worden maken. Hè? Maar we moeten eerst droog zijn, want die kennen nog niks. De gemeente Dantemediel en de provincie Friesland ben in mei januari in conclave over de kosten voor het verstel van de bermen. Maar het eerst wel droeger worden voordat de bermen überhaupt versteld worden kunnen, zal het een woordvoerder van de gemeente Dantemediel weten.